Het is begonnen door een van de activiteitenbegeleiding die hier een paspoppen met haar trouwjurk in de gang. En toen denk ik, hé, ik ga echt een trouwjurk. Het liep het me heel mooi aan. Dus ik dacht, ik zie op de marktplaats. Nou, heb ik een paspoppen gekocht, de eerste paspoppen. En daar is mijn jurk ook in gegaan. Nou ja, en dan is het zomaar in en dan zie ik het op de site en dan denk je van, hé, dat is een mooie paspoppen. Fiesta-duur, ken het. Dus dan moest gewoon wat zie je in de prijsklasse, die is het vereigenaarste. En dan moest wat proberen je eruit te doen. Maar dan moet ik klein hebben. Ik ben hier in juli, al 3 jaar, in Bruggelenkamp, in de Westerwijn. Dat is een verzwarigingshuis. De verzwarigingen die zijn aardig en ja, dus dat valt me helemaal mee. En het eten is goed, ja. Maar ja, het is natuurlijk net thuis. Hè? Thuis, dat is, ja. Maar door omstandigheden, dat wist nooit wat er in je leven gebeuren kan. Ben ik eerst terug te komen. En ja, wat dat betreft, de rust en vrijheid, ben je veilig. Er kan niks gebeuren. Ik hou van mensen, ik maak contact met mensen en thuis vereenzaamde ik. Dan ging ik middags maar op bed om de dag maar wat sneller om te krijgen. En dag in, dag uit. Dus, en toen ging ik naar het ziekenhuis, nou dat weer gewoon, dan denk ik van, hé, ik ben thuis bij. En het vind het niet eens leuk, ik moest een vuur aan en alles, maar dan ben je totaal even uit. Zo veel weer heen. En dan trok mijn man weer ernstig ziek. Dus dat weer heel, heel moeilijk. Het is eigenlijk zo van hoe ik denk, ja, het gaat er misschien altijd wel niet zitten. Ik zelf ben zijnde, ik poppenhoorn heb, weet ik niet, maar als ik hier ben en daar ging al mijn aandacht om uit. Ik heb 5 ben en daar ben ik heel wijs mee. Ja, en met de opvoeding. Ik ga nooit voortwest, net bij een werk, vrijwilligerswerk of ja, een sport of helemaal niks. Dus ben ik op iets kwalen waar je met me er altijd. En het is inderdaad weer, als je 40 was, dan begint eigenlijk je leven. Want dan was de bijna aan. Dat helpt me een goed gevoel. Ik ben een familie, dus van mezelf. En ja, ik sjorde alle dagen nee. Dus ja, en als er dan weer een nee in komt, ja, dat vind ik wel heel mooi. Dat is spannend. Hoe sjort het eruit en ja. Ik ben wel gelukkig wat dat betreft, ja.